Ja, hallo. Ik wil graag even iets opnemen. Ik heb net geluisterd naar een opname die ik gemaakt heb. Op 15 september 2018. En dat raakte mij. Het was een speciale opname. 15 september 2018 bedenk ik mij ook dat het een verjaardagsdag is van iemand die ik goed ken. Die op die dag 50 is geworden. Maar goed, dat is even niet belangrijk. In ieder geval, het jubeljaar, daar luister ik nu naar. Meer dan een uur heb ik opgenomen over het jubeljaar. En ik ben blij dat ik dat heb opgenomen. Want hierin blijkt dat datgene wat ik niet goed vind, of waar ik moeite mee heb, is eigenlijk dat eigenlijk niet de goede vertaling wordt gemaakt in klank. De klank is vaak onzuiver, onduidelijk, maar daardoor ook waardevol. En ik wil heel graag die klank, omdat mijn vader misschien muzikant was en in Friesland terecht was gekomen om Friese klank bij te brengen. Ik heb ook die roeping gekregen van mijn vader, om eigenlijk de klank te vertalen in wat het werkelijk is. Even voordat ik ging luisteren naar deze boodschap over het jubeljaar, was ik van plan om een woord. Ik werd deze nacht, of deze ochtend, het is vandaag, eens kijken, het is vandaag 17 september 2018. En deze maandagochtend was in mijn hoofd het woord schijnheilig. Heilig en schijnheilig. Dat zijn twee woorden die eigenlijk heel veel invloed hebben op heel veel mensen. Wat is heilig en wat is schijnheilig? Die betekenis, die wil ik geven. Want schijnheilig zijn heel veel gelovige, zogenaamde gelovige mensen. Maar ik beweer zeer stellig dat ik iets ben tegengekomen in mijn leven wat niet schijnheilig is. Ik beweer ten zeerste dat natuurlijk ook, zoals in ieder mens, een duivel zit, een Satan zit. Maar dat ieder mens eigenlijk daarmee te vechten heeft. Om het goede pad te gaan volgen. Want als je niet het goede pad volgt, dan volg je het verkeerde pad. Dat lijkt me logisch. Dus de betekenis van heilig en schijnheilig, daar wil ik een item over geven. En daar wil ik zelfs een serie over uitzenden voor de televisie. Of dat mij niet gaat lukken, dat weet ik niet. Het is vanavond dat ik dat mij bedenk. Komende donderdag ga ik een presentatie geven. Ik weet niet wat dat gaat worden. Ik moet er nog heel veel voor voorbereiden, denk ik. Maar ik vraag hulp aan God om mij daarin bij te staan. Ik doe eigenlijk niets uit mezelf. Ik doe het omdat ik het moet doen. Omdat het een plicht is. En dat ik geroepen ben tot die plicht, heb ik gisteravond ervaren. Gisteravond ben ik naar Rotterdam gegaan. Naar een heilige broeder,
van 84 jaar. Een van de oudste misschien wel. En hij kan al heel lang niet meer naar de gemeente toe. En daar heb ik mee te doen. Ik had hem de opname willen horen die ik nu net heb afgeluisterd. En ik ben alsnog van plan om deze week naar hem toe te gaan om hem deze opname te laten horen. Want dat is zo bemoedigend. Zo goed eigenlijk. Als ik kans zie om een vertaling te maken in zuivere klank van deze opname die ik gemaakt heb van ruim van een uur. Ja, ik denk dat heel erg veel goed zal doen. Dat wil ik proberen. Misschien ben ik een klankapostel. Zoiets als een klankapostel, dat zal ik zeker zijn. Dat ik de melodie wil terugkrijgen in de mens. De melodie waarom hij geboren is, waarom zij geboren is, waarom wij geboren zijn. En dat ik die melodie, die vreugde kan zijn, aan de mensen terug wil geven. In het jubeljaar. En dat eigenlijk, dat dit een belangrijk feit is, kwam ik gisteravond tegen. Gisteravond zat ik in de trein van Rotterdam naar Rijswijk. Allereerst zat ik naast iemand die aan het slapen was. Hij was in slaap gevallen. En zijn mobiele telefoon lag op de grond. Plat. Hij was helemaal uit. Of hij dronken was of stoned was, ik weet het niet. Ik wist in ieder geval dat hij heel erg moe was. Zonder een oordeel daarover te geven, heb ik uiteindelijk geattendeerd dat zijn mobiele telefoon op de grond lag. Daar was hij dankbaar voor. Hij bedankte mij en hij nam zijn telefoon weer op. En hij sprak zich uit dat hij bij Barendrecht eruit moest. Nou, Barendrecht, dat was al een station voordat wij in waren gestapt geweest. Je hebt eerst Barendrecht en dan Lombardije, daar waren wij ingestapt. En hij was Barendrecht dus al lang weer voorbij. Fijn. Toen, we hebben een beetje gesproken met elkaar. En ook de conducteur die kwam nog even langs. Hij attendeerde dat hij weer in slaap was gevallen, want het was al 2 keer gebeurd. Eigenlijk die ontmoeting met deze man is een heel speciaal voorteken geweest. Hij was tot 2 keer toe was hij in slaap gevallen. Tot 2 keer toe had hij het gemist. Had hij zijn uitstap gemist. Hij was eigenlijk helemaal in de war. Uiteindelijk is hij uitgestapt in Rotterdam-Zuid of Rotterdam-Blaak, ik weet het niet meer. En toen zag ik hem met uitgaan. En dat het was Rotterdam-Zuid, denk ik. En toen ging hij zitten op een bank. Ik zag dat hij in slaap was gevallen. Ja. Ik zou het weer gemist hebben. Maar dat maakt niet uit. Wat gebeurde er verder in die reis? Want het was een belangrijke reis. Eigenlijk, we gingen eigenlijk door langs Rotterdam Centraal. En we hadden wat vertraging. We gingen niet uit, in Rotterdam moesten 5 minuten wachten. En op een gegeven moment een
Schiedam moesten we weer 5 minuten wachten. En toen werd het voor de 3e of de 4e keer wordt er omgeroepen. En toen werd er aangekondigd dat de trein niet meer verder ging. De trein ging niet meer naar Rijswijk. Ik heb toen gevraagd van, ja, hoe moet dat nou? Wat kunnen we nou doen? Uiteindelijk was geen treinverkeer op dat moment meer mogelijk. Ik kon weer teruggaan naar Rotterdam en dan van Rotterdam naar Gouda en van Gouda naar Den Haag en van Den Haag naar Rijswijk. Maar dat is een hele grote omweg. Dat heb ik niet gedaan. Dus ik heb iets anders gedaan. Ik heb, ze zijn verder gegaan met de bus. Via Schiedam naar Naaldwijk en van Naaldwijk overgestapt met de bus naar Rijswijk. We waren erg laat terug, maar het is allemaal goed gekomen. Later bedacht ik mij, wat zegt God mij met deze boodschap? Deze terugreis. Wat was gebeurd eigenlijk? Er was in Rijswijk iemand voor de trein gesprongen. Een aanrijding met een persoon wordt je dan medegedeeld. Mensen vinden geen doel meer in hun leven. Dit is een alarmering voor mij. Eigenlijk is dat het doel wat ik op mijn ruim 15-jarige leeftijd, 16-jarige leeftijd, eigenlijk gewaar werd. Ik kwam erachter toen ik 16 was, dat mijn oudste broer geen levensdoel meer had. Hij heeft daarmee gezorgd dat mijn hele leven is omgekeerd. Ik heb hem zelf gevonden, mijn broer. Hij had zich opgehouden. Helemaal naakt. Eigenlijk, dit beeld, het is natuurlijk nooit weggegaan. En dit beeld is een beeld wat mij geroepen heeft om een richting in mijn leven uit te gaan. Ik wilde vanaf dat moment wilde ik in de zorg gaan werken. Maar toen ik in de zorg werkte, kwam ik erachter dat die zorg eigenlijk niet mij genoeg voldoening gaf. En dat ik daarbij ook iets anders wilde doen. Ik wilde lesgeven. Ik wilde lesgeven in creativiteit. En dat werd mijn passie. Maar om les te geven in creativiteit, moet je eerst creatief je ontwikkelen. En dat ben ik gaan doen. Ik ben creatief gaan ontwikkelen. Ik ga de kunstacademie in Leeuwarden, de Vredeman de Vries. En daarna, toen ik dat een jaar gedaan had, toen wilde ik naar de dagschool. Toen wilde ik een dagstudie gaan doen. Ik kwam op school op een feestweek van het zogeheten Fluxus. Ik had er nog nooit van gehoord, maar toen dus wel. En ik kwam eigenlijk gelijk in die eerste week kwam ik iemand tegen die ik kende van de radio. En diegene die ik kende van de radio, dat was een hele bijzondere verhalenverteller. En die bijzondere verhalenverteller, daar heb ik het afgelopen week ook nog over gehad in een film die ik de samenkomst heb genoemd. Want zijn intentie is goed. Al heeft hij heel veel overhoop gehaald, schijnheilig
Dat was hij niet. Hij was hartstikke niet schijnheilig. En toen ik van de kunstacademie kwam, toen had ik als eerste de grote wens, ik wil Willem ontmoeten. En dat heb ik ook gedaan. Ik heb hem opgebeld en gezegd van, Willem, ik woon nu ook in Amsterdam, ik wil je ontmoeten. En we hebben een afspraak gemaakt in de Keizer, ergens bij het Museumplein. En daar heb ik mijn... Het is iemand die nauw verbonden met mij is. En die ik altijd trouw wil blijven. En we waren ook verbonden met elkaar. We waren ook in samenkomsten met elkaar. En daar wil ik mee besluiten. De betekenis van heilig en schijnheilig graag presenteren. En ik wil dat doen ook via de geluidsopname die ik op 15 september heb gemaakt. Het Jubilee. Halleluja. Amen.